Natuurgebied de Grutte Wielen bij Ljouwert is een sanjeemd Natura 2000 gebied. Friesland had daar 20 van, zoals de Waardzee, de IJsselmaar en de Deon. De natuurgebieden binnen onwies door het Riek, bijgelijks om ter bijzondere besten libje. Zoals in de Grutte Wielen de Natske Vrotmoers. Nou, als je dan naar dit terrein kijkt, dan zie je dat daar bijvoorbeeld, daar heb je het water. Die woelmuis die leeft graag in een rietachtige omgeving. Maar er loopt net nog een dijkje. En dat ligt hoog en dat is droog. Dus wat je zou kunnen doen is, als je die inrichting verbetert, dat je zegt van nou, dan halen we dat dijkje weg. Het heeft geen functie, het loopt daar dood. Het is niet voor de waterkering of wat dan ook voor de waterbeheersing nodig. Dan maken we hier wat slenken en dat is een idee hoor. Maar dat is het soort maatregel wat je kunt nemen om het beter voor elkaar te maken voor die Noordse woelmuis. Zo komt de provincie maar beheerplan voor de Natura 2000 gebieden. Van het beheer is heel nodig. Dat zou voor een groot part van het Riek komen. Maar het nieuwe kabinet wil bezuinigen. En daarom dreigen de yieldkraan voor het behoud van de natuur dicht te gaan. Als trok je het zwarte scenario wat ik nou voor mij zie, dat er geen yield meer is de komende jaren voor verbetering in het landgebied, maar ik net voor het noodzakelijke onderhoud en het beheer, dan is dat een ontasting van de kernwaarden van Friesland. Verskaatoel is een majesteitssecretaris Henk Bleker had de grote frustratie van de provincie niet opsmieten. En daarom liet je de ambitieuze Natura 2000 plan voor eerst in de kast in. Wat zal dat betutten, bijgelijks voor een natuurgebied als de Grutte Wielen? Dat betekent dat je het misschien uit moet stellen. Maar dan is het wel de vraag van nou, de bepaalde soorten, dat is wel belangrijk van dat een aantal maatregelen op korte termijn genomen worden. Dus dan kan het toch wel in de knel komen dat je ondertussen misschien te maken krijgt met een teruggang van die soort waar je juist goed voor moet zorgen. Als dat yield net komt van het Riek, dan loeken wij een broek aan die we net ophouden kunnen. En dat is spietig voor de natuur. Dat is een blamage voor de provincie Friesland, maar het is ook een blamage voor Nederland.